Kijk eens wat een ontvangst. Ja, André, niet gedaan. Nee. Mooi staan. Wil je misschien nog even uitlezen wat je ontwant binnen? Nee. Dat heb ik al 2 keer verteld volgens mij. Zou je nog 1 keer wel willen, toch? We zijn guiden aan het endje. Waarom? Waarom? Dit is para. Tegen para TB. En jij bent geitenboer? Nou, eigenlijk ben ik homo. Ja, zeg het maar. Homo en geitenboer. Ja. Aparte combinatie. Ja, waarom niet? Je hebt ook mannelijke homo's, nou, die een beetje mannelijk hormoon. Die willen graag boer zijn. Oh ja. Jou is ik nam? Jawel. Ik heb wel een Hiltje, ik heb wel een Marijke. Een Simone. Simone heb ik er 34 van. Komt door Omroep Friesland, ja. Dus dat vond je wel een mooie naam, Simone. Nou, toen ik pas in Friesland was, moest ik Fries leren. Dus Omroep Friesland, Pieter Wilkens. Nou, Simone Scheffer, die zie je dan elke dag voor je snuffert. Nou, heb ik er maar een geit naar vernoemd. Dat vond je wel toepasselijk? Ja. Dat heb jij gezegd, niet ik. Maar in het hok heb ik een bok, die heet Geert. Geert van Thun. Die loopt altijd waar die geiten, blablabla, maar die wil nooit dekken. Nou. Ja, een waarloze bok eigenlijk. Oh, dan hebben we Douwe Heringa nog, dat is ook een bokje. Die springt altijd op andere bokken. Wel een hele lieve bok anders, ik ben er heel wijs mee. Wat vandaar ik de kleur roze, omdat je homo binnen? Ja, klopt ja. Dan kom ik als homo op tv. Dat is ook wel weer mooi. Eindelijk uit de kast staan, hè? Eindelijk uit de kast, ja. Maar je zit een beetje te horen natuurlijk, maar hij eigenlijk wel een vrouw? Nee. Nee, ik ben gescheiden. Je ging te druk maar de garden? Maar die vond dat ik het te druk had. En geen tijd voor haar. Kijk. Maar dan is de dierenarts? Ja, dat ben ik. Ik mag spreken. Oké. En kom je wel eens vaker bij deze man op... Op het hiem? Zo af en toe. Zo af en toe, maar hij heeft niet zoveel hulp nodig, hoor. Nee? Ik heb hem zelf wel aardig redden. Hij past wel goed op zijn geiten. Hij praat net zo vol, hè? Hij houdt het op alle handen. Nou, dat doet hij altijd. Zou hij wat te lang met zijn garden opspaand hebben? Het is wel met die boeren, hè? Kom er niet vaak van bergen. Dat is het probleem, ja. Wat ben je aan doen? Wat mag hier nog, hè? Ja, wij zeggen hier, het doel is dat we hier wat bezig doet, dat wettervisje. Maar jou ben je natuurles. Ja, nou ja, ik ben, dat is het doel
om ja, het veld wat in en even wat van de natuur te genieten. Hè? Een kikker die zit juist in Lietse sletsjes, als het ware. En waarom zit een kikker nou net zo graag hierin, of in het zwetten? Hier zit visken. En daar zitten visken in, juist, daar zit snoeken in. En als je een snoek laat en dan komt een kikker in, ja, dan is die kikker die wordt opeten vaak. Hè? En dan, ja. En daarom ben de kikkers, daarom nemen ze een liedsled, zie ik altijd kikkersletsjes. Oh, Bouke, daar komen moederlies. Nou, in het nek, hè. Ik vind dit mooi. Ik vind dit mooi. Als ik dit zo shirt uit die fans had en dat, ja, ik vind het schitterend. Hè? Hoe vies het dat je hem je boeten wezen mooie? Leuk. En wat is je zo leuk aan? Nou, als vis vang ik maar net en dat vind ik altijd zo leuk. Hoe vies dat les, Rijn? Leuk? Wat is er leuk aan? Nou, dat vind ik wel heel leuk. Omdat het boek vind ik heel leuk. En dan word ik daar verhaal zien en doe ik door dat je weer een verhaal ziet. En wat voor verhaal hast je zo jet? Van Jip en Janneke. En van Plutje de pettenflat. Maar je krijgt hier toch les hoe de natuur, net hoe Jip en Janneke? Jawel. Maar die boek dat lezen was nooit meer. Maar wat krijgt je nou boeten nooit te jaren? Wat vertellen ze die? Als je eigenlijk al je keekjes in de vleet binnen en visjes. En je laat ik al je dat zo erin. En als de visjes moeten vangen. En Hast ik al wat vangen? nee, nog niks. En ik moet nog haast wat vangen. Wat was vangen? Nou, een vis of een kikker. Terug. En dan word je in een bakje doen. Nou, dan moest me gauw even onder de slag. Ja.